Ik ben Hilda, ik ben 52 en door mijn COPD heb ik nog maar een kwart longinhoud. En daardoor heb ik het vaak benauwd. Als je benauwd bent, dan denk je niet meer. Dan kun je ook niet meer denken. Dan ben je alleen maar bezig van, hoe krijg ik weer lucht? Ja, vroeger was zingen alles voor me. Ik bedoel, vanaf mijn 16 heb ik gezongen. En waarvan 19 jaar in hetzelfde bandje. En ja, dat was echt fantastisch. Dat is echt mooi dat ik dat mee heb mogen maken. Ja, zingen maakte me echt wel gelukkig. Ja. Nou, die diagnose betekende voor mij gewoon, nu is het klaar. Nu kun je je leven nooit meer gaan leiden zoals je het gedaan hebt. Ik werkte, ik had een leuke baan. Dat ik wel dacht van, ja, nou, houd het op. Nu is mijn leven gewoon echt... nu heb ik het niet meer in de hand. En nu ben ik gewoon, ondanks de COPD, ben ik gewoon heel gelukkig. Omdat ik echt een weg heb gevonden om hiermee om te gaan. Doordat de mobiele zuurstofapparaten steeds compacter en kleiner worden, is het gemak om het te gebruiken ook groter, waardoor je het ook sneller doet. En je krijgt gewoon veel meer vrijheid door, want je kunt het gewoon op je rug nemen en je kunt ermee op de scootmobiel en je kan ermee wandelen, je kunt ermee een auto opladen, je kunt ermee naar een hotel. Dus je hebt gewoon heel veel vrijheid daardoor. Nee, ik kan niet meer zo zingen als vroeger. Maar goed, dat weerhoudt me er niet van om het toch te doen. Ik doe mee aan ademnood, omdat ik wel vind dat er veel meer aandacht moet komen voor longziekten. En dat er gewoon heel veel geld binnengehaald moet worden om ervoor te zorgen dat er goede onderzoeken verricht kunnen worden. En misschien ooit nog eens longziekten de wereld uit te helpen. Dat zou mijn droom zijn, want dit gun je niemand.